Een slurfje voor u. Laat het u smaken. Mevrouw? Ah, dag meneer. U had een kamer gereserveerd, geloof nee, ik. Nee, ik vrees dat u het verkeerd voor had, mevrouw. Mag ik mij voorstellen? Ik ben inspecteur Moens. Inspecteur? Controledienst en accijnzen. Ah. Dat bier, wordt dat hier verkocht? Ja. Ja. Ik zou eens graag de documenten van de accijnzen willen doornemen, mevrouw. Ja. Het probleem is, ik heb die hier niet. U bent toch de uitbaatster van deze BNB? Ja. Ja. Ja, maar het bier als dusdanig eigenlijk, dus... Dat is mijn verantwoordelijkheid niet. Wiens verantwoordelijkheid is dat dan wel, mevrouw? U verkoopt het toch? Ja. Maar anders komt u eventjes mee. De brouwers zitten hierachter. Komt u gerust mee. Komen. Ik wil niet alleen zijn. Dus als ik u goed begrijp, de papieren liggen bij u thuis? Ja. Maar u weet toch dat de bewijzen van aangifte en al andere documenten altijd in de brouwzaal aanwezig moeten zijn? Ja, ik weet dat wel, maar wij zijn dat nog niet gewend. We zijn nog maar beginnelingen, zie je? En maar eens vergeet dat, hè. Geen probleem, ik versta dat. Voor een keer kunnen we dat door de vingers zien, hè. Ik zal hier wachten terwijl jij thuis de papieren gaat halen. Wat? Is het nu weer stoppen in uw oren? Meneer zegt dat je thuis de papieren moet gaan halen. Hey, maar dat is een serieuze afstand. Hè? Meneer kan hier toch de hele tijd niet staan koekeloeren? Ja, kom, ik zal u wel voeren. Hè. Ga maar 5 minuten doen. Ja, maar ik kan niet garanderen dat ik die papieren op de nek en de gij gevonden heb. Hè? Eddie, we gaan toch niet zeggen dat die papieren niet in orde zijn? Hè? Eddie, deze meende jij niet, hè? God, miljard, god, miljard! Meneer de inspecteur. Kunnen we dat niet arrangeren? Arrangeren? Oh ja, weet wel. Ja, maar zo werkt dat niet, hè, meneer. Is dat uw nieuw brouwsel? Ja. Dat gingen wij ook niet aangeven, zeker? Bon, ik heb geen andere keuze. Hè. Zal u een boete moeten aanrekenen van €250? 250? Dat meen je niet, hè? Morgen kom ik innen. En dan kun je zien dat uw accijnzen aangegeven zijn. Hè. Want anders ga ik de hele boel moeten in beslag nemen. Inclusief uw materialen.